Goedendag lezers van Medemblik Actueel. Welkom bij alweer de 21ste vlog over de verbouwing van het Bakkerijmuseum. Ik sta nu in de bakkerij, want ook daar is inmiddels een begin gemaakt met de afwerking. Wanden zijn getegeld. Twee zwarte lijnen erin, om het een beetje authentiek te maken. De Amsterdamse school heet dat dan in jargon. En binnenkort kan erin gevoegd worden en dan kunnen de spullen weer teruggezet worden. En ook het plafond is inmiddels voorzien van houtafwerking tussen de balken. Dus ook hier begint het er steeds meer af uit te zien. En hierboven zijn we inmiddels ook begonnen met schilderen. Dus ook daar zijn we eigenlijk in de fase van de afwerking al bezig. Grote ruimte, multifunctionele ruimte. Muren zijn gestuurd. Ramen boven moeten er nog in. Dan hebben we doorgang naar het kantoor, het toekomstige kantoor. En de doorgang naar de ruimte voor de vrijwilligers. En ook hier zit inmiddels het kozijn van de deur erin. En de laatste ontwikkeling is natuurlijk dat de stijger in de steefweg gehaald is. Dus ook hier begint het einde in zicht te komen. En het laatste wat ik vandaag wil laten zien is de nieuwe glasreclames voor op de gevel. Met de tekst Bakkerijmuseum, dit is dus de helft. Ook die liggen inmiddels klaar in het depot om weer op de gevel gemonteerd te worden. Nou, dan zie ik u graag volgende week voor de 22ste vlog.